Nou, goeie. Ja. Wat ben je mooi dwaande? Ja. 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 Maar mij is het een beetje mooier. Ja. Maar je Ja. bent nou oors op een orenplak, lees Ja. ik op het shirt. Ja, klopt. Normaal dan weer meer aan die kant. En nu, aangezien de haven net echt voluit, ben we wat meer, ja. En dit zit ook bij een werkgebied? Nou, nou wel. Normaal net. Nee. Nee. Maar ja, corona die had, die had natuurlijk overal invloed op. En ook op huiswerk. En normaal dan begint het simmerseizoen al wat, het wettersportseizoen. Maar ja, dat is nou wat oors. Dus dan zei de gemeente van, dit kun je wegdoen in het dorp. Ja. Dus dan doen we dat. De haven is hier, maar we maken geen faciliteiten aanbieden. Dus ja, dan heeft al een selecte ploeg die het komt. En het is afwachten. Is dit leuker als in de haven? Nou, het is denk ik op dit moment wel meer nodig. Zulke sassezen. Maar ja, leuker. Nee, ik vind zelf dat orenwerk natuurlijk leuker. Dit ga je kozen, maar ja, het is nou zo. Dus dan doe je dit. Ja. En weer als je het aan, dus dan is het ook gezellig. Ja. Ja, Je kent wel goed te jaren. ja, vind ik wel. Ja. Ja, skoffel is scherp, dus... Nee, wij zitten een hele simmer maar een ander opschuift. Het normaal dat ben we wend, dus ja, die skoffelrijker, daar komen we goed terug. Ja. Jawel. Dit is wel een mooi plaatsje zo. Want normaal is je altijd van die mansjes altijd steer mij zo'n skoffel, hè? Meestal. Ja. Ik zie weinig vrouwen die dit werk doen. Ja, het is... ik denk dat het is net licht werk. Nee. Daar ben we ondertussen al achter. Nou, hier en daar of nee, achter een skoffel in van Hemst wel dat spieren hast. Maar en dit zit je, dat doe je hem de hele dag hoor? Of kun je nog verder? Nee, nou ja, we gaan vanmiddag naar wat oors op de planning, maar we nog weer wat van de haven doen. En nee, je maakt dit maar dienen en ik denk dat we die kant nog een eindje uitmaken. Er zitten nog wat spegels, dus zomaar om die heen. We gaan nog wel werk, ja. Er zit hier nog wel wat. Zo normaal beginnen jongens, denk ik, in maart, april al te schoffelen. Nou ja, en dan is het. Bij ons maakt het tussen het bedrijf en terug en dan ja, gaat het net zo goed. Ja, want er is nog wel wat werk in de haven dan. Jawel. We hebben altijd meesten, dus de bloed altijd met diverse dingen zitten qua afval, onderhoud. Ja. Het is net al een hele dag normaal ik op die haven omrennen. En er is altijd een werk en dat is er nou ook. En we kunnen ook kiezen wanneer we de aan willen. Nou, voor mij die begint te rijden, dan zie je weer wat anders. We wisselen alles wat aan. Dus, Dan bloedt het ook leuk. Ja, als dit in de uitdost, dan moest het al een green gag wezen. En aangezien dat we dat beide net helemaal bidden, wij staan al van wat maakt eruit en wat kan erin zitten blauwen. Maar Dus als de gemeente haast wat bosjes... mist, dan sorry. Mijn ouders maken hier heel erg een leidje. Ja? Ja, want ik ben thuis ook net in de tuin te vinden. Ik ga net in zijn tuin. En nu steer je dit te doen. Dus ja. Maar ja, het wordt wel mooi, hopen we. Ja. Ja, hij is wijsdier, ik kan net al lezen. Nee. Want krijg je wel reacties uit het dorp? Ja, we hebben wel een soort attractie, vooral de eerste paar dagen. Dan verwacht je meestal het net. Dus, maar het is wel heel leuk. Ja. En het is ook leuk dat je het in je eigen dorp doet. Dus dan kist de meest gek en nou ja, de shows het zelf weg. Dus dat is wel leuk. Ja. Nou ja, nog maar even een proper succes. Wij scallen nog even verder. Ja. Jij maakt nog succes. Dankjewel. En nog lekker dag nog.